Ja, Double C. Zo'n klein message nou voor ons youth. Ik hoop ze krijgen die message en ik hoop ze verstaan wat ik probeer te zeggen. Ja. Zij. Ja. Dit maakt een zaak of ze nog legacy, of maybe legacy, of maybe ergens wat ze weet die wij op legacy. Die is jouw life en niemand anders gaan het delen. Ze zou moeten denken aan je toekomst en niet het morgen niet. Life is de soort en ook is sorry voor die honesty. Maar ik moet praten en ik is moeg voor die apologies. Een klomp verschoning wat die real is hier, ik feel het hier. Ik hoop ze krijgen die message in die song en zij vergieren die weer life goes on. En zij is stak in die realiteit, het is een game en zij gaan losen die. Verkeerde keuzes maken toch niet altijd makkelijk. Maar zij wil vallen moeten staan en niet veranderen niet. Nou wat ze use, zij wil jou alles geven, ik vang het die. Die klomp beloftes aan jezelf, maar niemand ziet het die. Zij draait op beste, maar die eerste, zij feel het die. Dat zij het goals in life, maar het niks in reality niet beet. Vibes koppelen met nice time, zoek om. It takes time, je moet zeggen bijstaan, hoekom. God staan, hoekom moet zij rondvallen, hoekom. Zijn naamskracht, hoekom moet niet daar staan, hoekom. FaceTime, hij wil net je life guide zoeken. Same time, aan moet zien, heel raar groep om. Hij is daar altijd voor die bijstaan, nu kom maar voorbij stap. Als ze weet jouw huis is bij hem. Zij. Ja. Ik hoop zeker die message van de voorspel. Zo. Als het daar wel beter, samen weer het. Wat je kiezes is bij je belangrijk. Zij. Cause die was nog meer hoog, het is alles teken. Ik denk ik geloof, het is alles fake, nou. Dat was ook mijn tijd, maar ik was te late, nou. Niet gekomen om te achieve, maar het is alles wasted. Daar moest ik gebleed en gemeditated. Focus op je dingen, zonder celebrations. Life is the short for the hesitations. Trust and believe if you kids gebruik het. Die is your life chance, recover. Fight passie, struggle. Hope fights even though your life still suffers. Zij is wie zij is en niemand anders kan het take is. Net zij wat de een is, wat hij mistaken ook had. Change is hoe is tijd om te prijzen, maar het is tijd om te eer. Je leven gaan voorbij, je is net hij wat het kan keer. Nou hoekom nog zo staan, maar wie dat zij weet wat gebeuren. En dat is het einde van alles, je hele leven. En die water kan maar beter sap, die zo gaan ik beter. Die duivel kan maar komen voor mij, ik is ready full of weapons. Ik zie weer met die life, cause ik beweeg een kortse zeden.